inderdaad genoeg voor Laurens Visser om te fluiten. Hier, nou, duidelijk de arm van De Camargo. En dan draaien ze allebei een pirouette. Daams scoorde vorige week in Leuven van op de stip. Dat was een goal die van geen belang was. En deze trapt hij tegen de lat. Hoe is het mogelijk? Schuurmans en over de lat. Jongen, jongen, jongen. Dit was het moment voor Westerlo. Bailey. De versnelling van Jan Bailey. Met rechts goed teruggelegd. En daar is Kebano. Beste kans voor Racy Genk. En de eerste uitgespeelde aanval van de Limburgers. Riemheilert. Vanuit stand en via de muur gaat die bal erover. En dus een hoekschop. Ja, dit was wel de arm van Pozuelo. Jasjuli ondertussen. Hier komt hij wel bij de bal uiteindelijk. Goed meegegeven aan Kebano. En De Camargo is gevlakt voor buitenspel, dus het gaat niet door. Uiteindelijk nog eens een goede aanval. Molenbergs. Bizot wordt omvergemaaid door zijn eigen speler. Ja, waarom fluit Visser dit af? Bizot komt toch in botsing met zijn ploegmaat Sebastien de Waast. Ja, het is zeker geen overtreding van Gounombe. Ook Yashvili. Kebano. Perfecte controle. En geen penalty, zegt Laurens Visser. Maar dan maakt Huilen zich toch wel heel erg breed. Koffie. Kools. Jens Kools met een schuiver. Maar kruist net te veel. Heine. Pozuelo goed gedraaid. Nog Pozuelo. Hier is ook Yashvili. Ook Yashvili, de actie, het schot. En niet tussen de palen. Schouten te nee. Nou, die maakt dan Heine nog omver. En dan is het voorbij. En dan eindigt deze Westerlo Genk zoals hij was begonnen.